Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Deze vrouwen die krijgt iets bijzonders, krijgt iets meer. En dit zijn echte stille krachten in de gemeenschap. Dus ze zijn alle 6 echt vanuit de passie of vanuit hun leven, doen ze wat ze doen. Ik ben een hele moderne vrouw, zelfstandig. Ja, wij vinden het echt wel de toekomst van Friesland. Hier in Ezinge het kunstenaar Natasja Benink in 2018 werken om 6 beelden van gewone, maar toch ook heel bijzondere Friese vrouwen. Waar binnen deze vrouwen en wat maakt het haar zo oors en bijzonder? En slaagt het Natasja om van klooi te komen tot 6 unieke broens- en borstbeelden van deze vrouwen? Ik ben Geja Smit, 47 jaar. Ik kom uit Frentje en ik doe een heel soort vrijwilligerswerk. Ik ben Meert van der Veen, ik ben 28 jaar en wij in Sterhuzem. Ik ben goede vriendin van Tijmen en Jolanda en ik ben bennenverpleegkundige. Ik ben Tietje Puerta-Griepstra, ik ben 22 jaar en ik wij op een plaats tussen Vrouwboren en Stiens. Ik ben Anke Bruin-Kommerij, 57 jaar. Ik woon op Vlieland en daar werk ik ook als boswachter. Mijn naam is Vrouwtje Hofma, ik woon in Heerenveen. In het dagelijks leven ben ik ondernemer en daarbij ben ik nog voorzitter van de stichting Heerenveen Vrouwen. Ik ben Jildau, ik ben 18 jaar, ik woon in Rattenvallen en ik doe een technische opleiding. In de maitijd van 2018 is Natasja op weg naar de eerste vrouw, boswachter Anke op haar eiland Vlieland. Anke is nomineerd door een verste bezieker van het eiland om haar enthousiasme en liefde voor de natuur. Natasja maakt het voor het eerst kennis met haar en zal haar fotograferen en opmeten. Het begin van elk beeld. Nou, de foto's die ik gezien heb van Anke, ja, is het gewoon een hele leuke, maar ik een hele stoere vrouw. Dus ik ben ontzettend benieuwd hoe zij, want foto's zijn stilstand, ik ben heel benieuwd hoe ze zich beweegt. Want dat is ik belangrijk voor een beeld. Dus, ja, hoe praat ze en wat doet ze? En nou ja, hoe zit dat hier? Daar ben ik heel benieuwd naar. We zijn nu in de Tweede Kroonspolder. Het is onderdeel van Broonspolders, ooit aangelegd, ruim 100 jaar geleden. En ja, schitterend gebied. Om het riet te zien bewegen vind ik alleen al heel mooi. De vogels die je ziet en hoort, die hier hun plek hebben. Alles met elkaar, het geheel. En om daar dan over te vertellen en laten zien en proeven en ruiken en voelen naar mensen toe. Dat ja, vind ik leuk om te doen, vind ik mooi om te doen. Anke, wil je hier staan? Volgens mij is het licht hier wel mooi voor portretfoto's. Ja. Zo goed. Dit is niet mijn hobby, hoor. Ik sta liever achter een camera dan dat ik ervoor sta. Heb je altijd je haren zo? Of heb je het ook los? Want ja, ik ga ook wel eens naar de kapper natuurlijk en dan ziet het weer anders. Wil je draaien? Het is 's ochtends even een klets water of wel lekker douchen en het is wel goed. Nou, ik vind haar heel erg mooi. En voor een beeld is ze een prachtige kop. Dat meisje is, voor kunstmeisje is een kop. En nou, hele mooie jukbeenderen en haar hol zit prachtig op haar nek. En wat ik zo leuk vind is, ze is heel stoer. En dan daar hou ik van, ben gek op. Verwondering, bewondering. In de natuur zijn is een zintuigelijke gebeurtenis. Het is niet alleen maar kijken, maar ook ruiken en proeven en voelen en alles. Zeekraal is natuurlijk een mooi voorbeeld. Hier vlakbij groeit zeekraal, wat je kunt laten proeven. Maar ook ja, bramen, duindorens. Er zijn een heleboel mensen die hebben dat nog nooit... Zo van, oh, kun je dat zomaar eten? Ja, natuurlijk. Ja, dat kun je eten. Dat je die mensen iets mee kunt geven. En vooral kinderen natuurlijk, hè, heel belangrijk. En ja, als kinderen dan uiteindelijk zeggen... ik wil later ook boswachter worden. Ja, dat is mooi.
Dit is het amateur voor het beeld van Gea Smits uit Fransje. En dit is het eigenlijk sinds maar het begin. Wat je sjost is een stuk ijzer. En het zit al in de richting van een portret. Hè. Dit is een stukje borstbeen, nek en de holle. Want dat zie je het. En zoals die Gea sjost zit die hoekje er al in. Hè. Tak, tak. Dus daar ben ik nou mee bezig. En hieraan hing je kruishoutjes. Want klaai, dat heeft van zichzelf geen stevigheid. Dus dit is maar de basis, het geraamte. En hieraan komt de klaai te hingen. Zo wordt het weer. Wat. Kun je volgende week de boel weer schilderijtjes weer ophangen en zo? Ja. Toch? Ja. Helemaal leuk. De eerste dagen is het gewoon een beetje de klei opbrengen en gewoon eigenlijk techniek. Later komt meer de artistieke interpretatie van wat liet ik wasje van Gea en wat liet ik net zien van Gea. Want het wordt geen Madame Tussauds. Het is wel een wat vrijere interpretatie van haar persoonlijkheid. Goed bezig. Ben je er blij mee, Servi? Ja, ik ben nog steeds bezig. Dus, En sommige mensen lukt het niet om zelf mee te werken, maar Servi die heeft de hele middag meegeschilderd. Ik woon hier vanaf 2008 officieel in Friesland. Ik kom oorspronkelijk uit Weert. Oudru doet een heel beetje bepaalde dingen, hè? Zoals een neus of wat hier, of wat grutter. Omdat dat gewoon heel in de openbare ruimte heel vluchtig sjost. Dus het moet gewoon in een hele kwart moment moet het gewoon een heel sterke vorm wezen. En nou, het bijzondere van Gea is, en dat vregen ze mij eigenlijk, ik van, goh, nou, gies me een kruiskik maatje, het kettingje. Dus en dat hier al, toen ik haar ontmoette, dacht ik al direct, oh, daar ga ik iets mee doen. Want dat is zo aanwezig en dat is ook een van haar drijfveren. Hè. Dus heel lietse subtiel in het beeld komt ergens het kruiske weer aan. Gea is vrijwilliger in Ieren en Sien. Ze werd nomineerd om haar inzet voor de Mierskip van Fransje en omjouwing. Joert werkt ze in Welsriep voor de Stichting Present. Als coördinator heeft ze regelen dat er een groep vrijwilligers klussen komt bij Servi Timmermans. Alleen krijgt hij dat net voor elkaar. Wat betekent dat voor jou, dat het gewoon weer netjes is? Oh, heel mooi. Ja? Echt wel. Ja. Want zoveel jaren, zolang ik hier in Friesland woon, vanaf 2008 tot nu, niks kunnen doen. Hè? Nee. Qua financiën en qua hulp en qua werk. Nee. Dus. Weet ik niet, maar voor inzet, ik ga zoveel krijgen. Dat vind ik echt een geschenk van God. En ik mag dit van uitdelen. En dit is mijn manier om iets van die leefde uit te delen. Terug er te wijzen voor de naaste. Terug dingen te regelen en te organiseren, me in te zetten. En dan hoop ik dat de mensen uiteindelijk iets van die leefde ervaren maaien. Net schrikken, hè? Het is totaal los. Oké. Het is nog heel in de grutte lijnen. Zo? De eigen moelen, de verfijning moet nog helemaal. Bizar. Ja. Ik ben de hele tijd, maar oude ronde weken, alleen nog maar met de anatomie bezig. Dat puur de maten klappen. Ja, het is maar de voorhollen, de jukbeenderen, kaken, schedel. En hier zit er heel licht op, maar komt nog volle meer erop. Nou ja, de neus en de moelen, daar staat ook graag met die erbij aan. En sleutelbenen, dit. Maar ja, dit is echt de anatomie is de basis. Dus daar ben ik dat mee bezig is. Hier is straks wie is mijn knuffels, ja. Jolanda wint te linnig, de jaren met haar zoon Tijmen. Gelukkig kan ze de zorg onder oren delen met Mirte, een goede vriendinne. Die komt al jaren haast elke dag wel even deel. Van Jolanda reden om Mirte te nomineren voor een stoombeeld. Als er haar short dan dan wordt het blied. En zie wat ik blied van hem. Dus als je een roddij had, dan, ja, hoe is het mogelijk, dan jouwt er hij een kroepjes is. Maar dat is gewoon zo bijzonder gewoon om te zien dat ze het goed omvielen. Ja.
De foto's ben voor de grote lijnen en ik heb vooral haar maten. Maar ik wil echt de details zien. En hoe zit haar nek en hoe zit haar hier en hoe hing het en hoe beweegt ze. Ja, want die foto's zijn heel statisch, dus ik wil graag meer in de actie zien. Ja, een stut is wel mooi, hè? Want dat jou ook mooi is, wat is lekker speels. Hoe die lokken in je... Ja. Wat doet ze? Meerte. Als er hierboven is en hij moet de tent. En dan je er of hier zitten of je gaat mij naar beneden. En als er nog net heel bot in zin had om voort, dan word ik wel in kroepen. Maar meestal is dat er dan eerst maar beneden is. Dan, ja, en dan kunnen we high five doen, hè? Ja, en dan hebben we nooit plak van. Maar dan ben we in elkaar. Dus dat is het mijn naam. Ja, natuurlijk vind ik dat we iets speciaals zijn. En hier is heel aanhankelijk. Maar hier zie ik het de mensen wel uit. Als het er net goed viel, doet het net. Maar het is net dat er ontzettend eenkennig is. Want het is een dikke liever. Dus dat op de goede manier benaderen, dan zullen dat ook belonen. Maar die mooie kooltjes in die wang, precies. Ja, en dan wist iedereen om die vingers van die. Ik vind haar te stevig. Ze is wat finer. Ze heeft een hele mooie... Ik vind haar nek en hals heel mooi. Die lengte en die finite. En wat lastig is dat ze is heel sprankelend. Hè? Dus dat just haar en dan lakent ze en ze praat. Maar ja, dit beeld is gewoon rustig, serieus. Dus dat moet ik een beetje erin vangen. Dus dat ben ik nog een beetje aan het ziekje van... hoe krijg ik die vrolijkheid van meer te erin in een serieus beeld. Want als dan een beeld maakt als dat lakent, dat shot er natuurlijk. Dan wordt het een beetje een karikatuur. Dus met een heel serieuze, vrolijke meer te worden. Dus dat is even ziekje hoe dat niet doen. Dat kan ik op een foto nooit zien. Dit is toch prachtig, jongens. En zie je wel hoe bleek het deze ben? Die denken, wij kennen er wel uit. We hebben ons werk gedaan. Ja, dat zijn hazen die door dat... Die planten ze op mij. Maar shubeppen, dit soort dingen, nee dan. Ja, maar die gaan ze stikken rieden. Dus dat wordt wel waar als ze rooien. Maar shubeppen, ze groeien helemaal scheef. Nee, die gaan ze plat rieden, jongen. Die man maar de spuitmachine, ja. Nou, Tietje, spannend, hè? Ja, dit is de dag. Ja, lekker warm. Ja, het is heel warm. Kom maar hier staan. Wij gaan hierin, hè? Veel het? Ja. 1170 graden is het. Gea, dit is touw, de tweede. Deze is touw in. In een bronzeterij in Grijns is het tijd voor een spannende nieuwe stap. De beelden worden in bronze zitten. Het vloeibare metaal wordt door de man van de jeterij uit een gloeiend hete kroes in de malen getten. In een van die malen zit het beeld van Tietje. Haar dochter, schoondochter en beppensissers hebben haar vadroegen en komen alle zien. Tietje is, als vooruitstrevende vrouw, een inspirerend voorbeeld voor haar. Dit bestaat. Jesse is touw in. Ik. Oh, wat een grut. Nou, ik zal dan wel even stil wezen, want dan kan de man zich concentreren. Daar ga je. Ja, daar is.
We zien hoe soorten brons in die giet. Oh, dat viel je best even. Ik vind spons. Ik ga wel het klaasje jongen. Dus nou net al. Net de details. Net de details. Nee. En ja, dat het je eigen vorm is, dat zie je nou nog net. Dus die verwondering die komt haast meteen. Tietje is 22 en heeft nog altijd haar eigen ikkerbouwbedrijf. Dat ze zond het versterren van haar man alleen nog runt. Daarnaast werken ze, in de tijd dat boeten de door werkje vertrouwde vrouwje een grote uitzondering wie, als handvaardigheidsjuf op een squalle. Nou deelt ze haar kennis van het boerkje en de boerkerij met haar beppenzezes. Dus wel hoe droog het hier is, hè? Niks in de rek? Nee, hè? Echt niks. Ja, dat is alles maalkwaar, denk ik. Dat ze echt wat wij aan het fietsen bij maalkwaar, dat ze weten dat het mais is, dat ze weten al die verschillende dingen die er groeien en als je denkt net weten dat je het opziet, dat je gewoon weet wat er in de wereld omgaat. Dit is nog de bronskleur. Ja. En naast wordt het zwart, wat ik patineren kan. En dan krijg je er meer leven in. Het is echt een prachtig mooi jitsel worden. Oh, wat mooi, hè. Die neus. Ja, mijn grote neus. Nou, sis, ik ben gewoon ontroerd, echt. Wat mooi. Nou, ik ben best een creëze vrouw, sinds ik het zelf. Wat ik vooral inhoudelijk mooi vind van Vrouwtje is dat ze zich echt uit het als een feminist. En ik belangschot van het feminisme anno 2018. Dus in die zin vind ik haar echt een rolmodel. En daarnaast is het een ontzettende leuke vrouw. Ze komt binnen, ze lakert, ze buldert, ha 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 ha. Maar ze heeft gewoon hele mooie lijnen. Ze heeft gewoon de kaaklijn is mooi, ze heeft een lange nek. En wat vooral het mooiste is bij Vrouwtje is dat ze gewoon rechtop stiert. Ze is hartstikke gruts, kin omheen. Nou, dat vind ik machtig. Te jaren maar de speelsters van het SC Heerenveen vrouwelijksalvertal jouwt Vrouwtje een kliniek on squalbeen uit het Heerenveen. Jongens en famkes. Als voorzitter van het vrouwelijksteam van SC Heerenveen zet ze haar in voor vrouwelijke in het voetbal. Ik ken er niks van. Nou, ik denk dat het vertrekpunt voor mij is, waar ik al mijn hele leven in steen, is dat man en vrouwen gelijk behandeld worden moeten. En dat is een moeizaam gevecht, vind ik soms. En vanuit dat punt kwam ik toevallig bij de vrouwenvoetbal. Dus dit hier ik wel een orensport wezen kent. Begrijp me goed. En als er dan meer niet is, dan is juist niet eens de grote verschil tussen mannen en vrouwen. En mijn wielrennen en mijn voetbal zijn dit de meest conservatieve sporten in Nederland. Dus het is een heel moeizaam proces. Maar dan ben ik een echte Fries, als we dan een beetje tegenwind hebben, dan begin ik alleen nog maar harder te fietsen. Dan moest van goede huizen komen, want ik denk van, ik heb daar een stip staan en daar ben ik naar onderwijs. Het beeld is oud, is skin, maar ik ga nou patineren. Hij is helemaal gezandstraald, dus het beschut dat er geen vet, geen oneffenheden meer op zitten. En ik ga hem nou patineren en dat ook met kopernitraat. Dus hebben we het eerst groen en ik brand dat terug tot het zwart. En dan komt een beetje het leven in het beeld.
trek het me wel, moet ik eerlijk bekennen. Dus, ja, want dat is keer niet een keer. Ja, nou sjukken nou, ik natuurlijk al maanden voor het gevoel. Nou, en eerst sjuk mezelf en ik vind gewoon, ik heb gewoon kipvel van. Ik vind gewoon een heel raar. Gewaarwording. Heel rare gewaarwording, ja. Echt weer. Ja, dit is heel bijzonder natuurlijk. Als het één keer te zien een beeld het is net echt, dit doe je net elke dag, zou ik maar zeggen. Hè? Ik bedoel, en het leeft al wat in je. En dan in je zus zelf, ja. Ik vind het altijd een heel eng moment, hè. Want, nou, ja, wat vindt ze ervan? En herkent ze zichzelf erin. En ik ben natuurlijk geen Madame Tussauds. Dat wil ik net, want dat is geen kunst. Maar, ja, ik zit nog een beetje naar te shaken. Ja, ik heb er nog iets van oef. Nou, ja, gelukkig vond ze het... nee, ze weer eigenlijk zelf zeker wel heel geëmotioneerd daar terug. Iets op afstand. Is die ook nog stevig? Oké, nou, maar los. We zijn nu de beelden aan het plaatsen. Samen met Ime Boomsma heb ik al 3 beelden geplaatst. Nou, de 6 beelden met per stuk 440 kilo, dus dat is nogal een gewicht. Dus we doen het met behulp van een kraan. Nou, ik vind het ontzettend spannend. Hè. Voor mij is het van, goh, shot het er mooi uit. Hè. Is de vorm goed, de verhoudingen. En voor Ime is het spannend. Gaat het met de techniek goed? Yildau is de jongste van de vrouwen en rint stage bij een bedrijf in hydrauliek. Een echte monnenvrouw. A is de flow, de stroming, wat de pomp jouwt. Nou, B is de druk, de bar, dus X, Y. En dan kun je zo'n grafiek zien dat er goed of slecht keurd is. Ik doe de opleiding middenkader engineering en dan richting de werktuigbouwkunde. Ik ren een stage al weken lang. Het is mijn 3e stage. Ik ben servicemonteur, maar ik doe hier ook wel een stukje werkfabriering. Ja, deze stage vind ik echt superleuk. Dit is echt, dit is wat ik wil in de hydrauliek. Dus, ik vind hydrauliek gewoon heel bijzonder en dit is wat ik later doen wil. Ja, het is wel heel spannend. Dus omdat ze nou voor het eerst op de plak staan. Maar dat is juist van, goh, wat doet het licht is hè? Oors is het altijd binnen, maar nou, hoe valt het licht op het beeld? Wat moet nog meer highlights zien komen? Nou, Yildau die kan nog wat meer gebruiken. Het klopt wel helemaal. Het ritme, hè, wat we betochten in Jelle Jelien hier, het werkt. Het is stevig en monumentaal en er stiert wat. Maar ja, die vrouw is steen natuurlijk, dus dat doet zich rug daar, dat ze er steen. Maar, Vroeger week ik vaak met mijn heid mij, dan week ik een gereedschapsjouwer op zaterdag. Ja, moest ik in mijn gereedschap onjan. En zo kom je ook gauw achter wat het al jaar is. Maar ik zie wel Barbiepoppen. Ja.
Ik wil wel graag van de streep loeken om toch echt de techniek in te gaan. En gewoon dat ze dwarren. Dat is gewoon een grote stap. Vooral je kind het ik wel. Waarom kunnen wat mannen het kennen, maar vrouwen het toch ik wel kennen. Ik vind dat vrouwen onderbelicht worden met de techniek. En vooral heel die zit in de techniek, die moet opboksen zijn nou de A1. En de A1 is een protte man op een werkvlier actief wijzen. Nou, als vrouwlier zijnde is moeilijker, want ze worden vaak net accepteerd. Nou ja, en daarom hebben wij haar nomineren. Het is net een van Savolle, het is een apart famke, maar een aparte gedachte en daar hoor ik wel van. In de eerst van 2018 is het Safir. De beelden van de vrouw die van Friesland worden ontbleten op een tijdelijk plak. Het Amelius van Oenema Park op het Jereveen. Die wielers binnen ze verhuizen naar Ljouwert, naar haar een verste en definitieve steenplak. Dankjewel, lieverd. Dankjewel. Ik heb nooit geweten dat ik zo'n neus heb. Heel apart. Heel bijzonder. Ik ben wel tevreden. Maar hier dat tocht, uw famke vereeuwigd in brons. Ja. Ik merk al een beetje dat de snij nog wat zenuwachtig weer. Nou ja, en toen het beeld onthuld werd, zegt ze, toen we gewoon echt wat de trend in de eigen kreeg. En dat hem in me stevig beet pakte van het beeld. Nou, samen met mijn zusje dan te zien. Dat vond ik wel een mooi, bijzonder moment om te zien. Dit is wel wat wij bedacht hebben. Dit is zo'n eregalerij der Friezinnen en het stiert er nou. Dus daar ben ik wel heel trots op. Als ik alleen al zie dat het nooit wat weest en het zal nooit wat worden, dat dat gewoon weg is. Dat er heel veel trots in mensen zit. Van kijk, dit is hier gebeurd. Die reuzen hebben hier door de stad gelopen. Die fonteinen die zijn eigenlijk best wel heel erg goed. En er zijn heel veel bezoekers geweest en we hebben het samen gedaan. Dan is dat echt onbetaalbaar. Yo.